Deze beelden die komen allereerst uit de nalatenschap van pastoor Herman Peters. Hij had je vroeger in Dokkum wennen, hij is verstoorn. Hij hield een hele goede band met de parochie. En hij hier in zijn testamenten staan dat al zijn religieuze voorwerpen die zouden naar de parochie gaan. Peters verstoor begin 2024. En daarmee hier de Rooms-Katholieke parochie in Dokkum in meer dan 100 beelden erbij. Wij hebben zelf geen plak om dat te bergen. Dus we zijn van, dan verkeer je het. Voor mensen die het misschien nog een herinnering hebben willen aan hem. Of die gewoon een leuk beeld ziekje. De stenen saffolle beelden had Bangma dan zelfs ook een favoriet. Dat vind ik wel heel lastig, want er staat saffolle. Je kan zien het varieert van lieds tot grut. Wat mij altijd zelf heel erg aanspreekt, dan zoek ik even naar de kleur. Dat is reet. Nou, er zitten een peer bij die het reet binnen. En ik vind deze persoonlijk wel heel mooi. Dat is Jezus die in wezen zei van laat de kinderen tot mij komen. Dat is een bekende tekst. En hij staat hier afbeeld met een aantal ben. Dus dit vind ik een hele mooie. Ga je dan net zei iets van ik wil hem zelf graag horen? Als het gaat om dat beeld van Jezus, dan zullen we gewoon eerst even naar horen. Is die er blied mee werken? Blijft er nog staan, dan zullen we eens even verder. Misschien ha Jojo eigenlijk al vallen litten op de favoriet van Bangma. Of ha Jo wat oorzoen. Maar dan verzels die ene grote vraag. Wat moet het kosten? Ik denk van dat de goedkoopsten zo'n beetje 500 euro binnen. En de duursten die binnen misschien 20, 25 euro. En dat zou natuurlijk heel mooi wijzen dat we 1000 euro ophellen. Dan zijn we natuurlijk hartstikke tevreden. Het geld dat mij de verkoop ophellen wordt, gaat naar een goed doel daar. We hebben dat heet de Caritas-instelling binnen de parochie. En dat is een instelling die zamelt geld in om daarmee mensen te ondersteunen die het financieel in de problemen zitten. Nou, Herman Peters, daar stier de meest voor hem, die stier altijd voorop. Dus we dachten, dit is een hele goede bestemming voor de verkoop van zijn nalatenschap. We kunnen het beter besteden aan de Caritas dan dat we de verwarmingskosten van de parochie ermee betalen. Sneun worden de beelden tussen 1 en 4 hoeren midjes voor een liedsprijsje verkocht.